echt aan de stad Leeuwarden? Ja. Dat is een prachtig mooie stad. Ja, er is niks mis mee, toch? Varend door Friesland zie je bijna overal in het landschap de Achmea-toren opduiken. Als ware het de skyline van New York. Op weg naar huis varen we onder de toren langs. Dwars door Leeuwarden, de grote stad. 3 minuutjes, zei hij. 3 minuutjes. Hoe ben je zeg maar tot deze stripwinkel gekomen? Ja, een beetje per toeval. Ik zat een tijdje thuis, had ook weinig om handen. En ik zat al wat een beetje met boeken wat te chagren en zo. Ik heb vroeger heel veel gelezen. En ik had eigenlijk niet zoveel verstand van de handel. Dat moet je een beetje ontwikkelen. Dat kom je vanzelf tegen. Nou, toen een vriend van me die belde me een keer op van dat het pandje leeg stond en niet zo duur was. Nou, toen heb ik gewoon de gok gewaagd. Je kan niet op een dure locatie zitten als je begint. Dus ja, langzaam is dat gegroeid. Ja. Bisa tato? Ja, apa? Wonen jullie hier in deze wijk? Ja. Is het leuk om hier te wonen? Ja. Ja? Het is heel gezellig. Wat is er allemaal leuk om hier te wonen? Nou, de vrienden zijn niet echt gemeen of zo. Ze zijn heel aardig hier. En bijna alle mensen hier zijn wel gezellig. En die jongen gaan we duwen. Zo. Nee. Nee. Rustig. Waar kom jij vandaan? Je bedoelt qua afkomst of gewoon echt qua of waar ik uit Leeuwarden wegkom bedoel je? Ja, je mag allebei vertellen. Ja, ik ben kwart Indisch, kwart Moluks en half Nederlands. Ik ben geboren in Leeuwarden wel, dat wel. Ja, wat ik van Friesland vind, ik zeg altijd, Friesland is om Leeuwarden heen gebouwd. En Leeuwarden is gewoon een stad, ja, apart. Mag ik je wat vragen? Ja, tuurlijk. Ben je eigenaar van deze kroeg? Nee, helaas niet. Nee. Je werkt hier wel? Ja, ik werk hier wel, ja. Oké. En kom je uit Leeuwarden? Ook, ja. Ben je hier geboren? Ja. En woon je hier nog steeds? Ik woon hier nog steeds. Ja, niet iedereen vertrekt, hè. Nee. Jullie hebben niet zeg maar op een gegeven moment ooit de behoefte om weg te gaan uit Friesland? Nou, ik niet. Nee, Ik eigenlijk ook nee. Nee? Nee. Ja, want ik heb vroeger in Duitsland gewoond, 2 jaar. En als ik daar bij Emmen de grens over en ik zag een potje Leeuwarden staan, wist ik hoe hard ik... Ja, daar ben ik wel aan gehecht. Ja.
in stripverhalen moet ook altijd actie zitten. Je kan niet iemand bladzijden nalaten denken, zoals in een roman. Nee, inderdaad. Dat werkt niet. Het moet altijd actie, handeling. Dus Kuifje ook, de ene bladzijde zit in Afrika. Dan, 2 pagina's verder zit hij alweer op de boot en dan zit hij weer in China. Dus. Blijft leuk, hè? Zo vanaf een varende boot naar de wal kijken zo. Pipistrello. Zwaaien naar de mensen. Toch wel grappig dat het altijd leuk blijft. Toch is het gewoon zo'n leuk fenomeen dat je zelf beweegt, zeg maar. En dat eigenlijk... Maar dat je eigenlijk toch een beetje het gevoel hebt alsof de wal beweegt. En waar komen jullie vandaan? Bedoelt u met de afkomst? Ja? Vietnam en Indonesië. Maar ben je dan wel blij dat je hier woont of had het je ook wel leuk geleken als je daar had gewoond? Ja, eigenlijk wel beide. Want hier is, ja, daar is weer heel warm en zo, maar hier is het een beetje koud. Maar hier is het ook gewoon beter dan in Vietnam. Stel nou dat jij een stripfiguur was, welke zou dat dan zijn? Ja, kijk, je kan moeilijk zeggen, wil je een stripfiguur wezen? Nou, misschien ben ik er zelf alleen, maar ja. Het is net als met, ook heel veel, sommige, net als als je weer Kuifje hebt, bijvoorbeeld Kuifje is in wezen een heel saai mannetje. Maar door die bijfiguren komt de interactie, wordt het boeiend. Die zorgen voor de conflicten of die dilemma's of wat dan ook gebeurt. Ja. Eigenlijk voel ik mij onderweg met de E-stroom ook een beetje Kuifje op avontuur. Met mijn vader als kapitein Haddock en alle Friesen als bijfiguren die het verhaal zo boeiend maken. Misschien is het met de plek waar je vandaan komt zoals met familie. Je kiest ze niet. Je kunt ze haten of van ze houden. Je kunt ze achterlaten of niet van ze loskomen. Maar je moet het er gewoon mee doen. Omdat ze altijd bij je blijven. En precies zo zal dit vlakke land altijd een beetje bij mij blijven. Niemand om ons te verwelkomen. Nou ja, Oost-West, fout. Thuis is het ook niet alles. Nou. Hey man, ben je hier? Hey, thuis. Ik had een hele shoppingfest, want nou stond er niemand op de kade. Oh, kom. Hey. Zo. Nou. Thuis. Thuis. Thuishaven.